Ik vond het het wel noffelijk aanviel. Dat kwam ik omdat er haast geen mist hier. Ja, in een pad van Friesland toch ik wel wat rein, noordoosten, oosten. Maar hier in omkritten verljouwd. Maar ik bij mij in Haas, blunde droeg. Wel, joen en vannacht. Ja, ik werd bewolking. Soms is even wat rein, maar ik de droege perioden binnen er. En die droege perioden hadden oerhoorn. De temperaturen, 204 graden, er kunnen een paar opklaringsvak komen. En de wind die komt uit het eerste mei is zwak of matig. En dan morgen. Ik hier eerst sneeuw, maar dat komt er net meer van. Dat bloot noordelijk lissend zat het nou steert. Maar het is wel kilometerwerk. Een beetje rein. Vooral ik let er op de dag. En het eerste pad aardig droeg. En de temperaturen 810 graden. En de wind uit het eerste en het eerste mei matig en vrij krachtig, die wordt te sterker. In de joentijd in de nacht rein, misschien wel wat weer te sneeuw. En dan komen we bij het fruitzocht. Baasje, rein, gewoon op weer te sneeuw, vooral ik let er op het dag. Dan is het wel een koude dag, maar zo'n graden in de nacht 0 of +1. En een stevige na het eerste wind. Nou ja, dan zetten we terug naar de orendagen. Toonsje en vreed, zo'n 10,5 graden. Op toonsje droeg, op vreed en buiken. En we maken morgen maar weer even in het waarsje.